Goedemorgen en welkom. Toch wel een vertrouwd geluid voor velen, het Willem Breuker Collectief. En we luisteren naar de compositie van de in 2010 overleden oprichter, componist en saxofonist Willem Breuker. En die werd door zijn medemuzici ook wel hoofdredacteur genoemd. Straks meer over hun laatste tournee Happy End. Jacob van Eyck is een 14-jarig talent en die komt spelen op de marimba. Maar eerst aandacht voor November Music. En zoals het festival zelf afficheert, muziek van nu door makers van nu. En wij stuiten op de Russisch-Nederlandse componist Fred Momotenko en vielen voor zijn welluide compositie en het daarbij aansluitende dans en beelden. Uit Cloud Messenger zien we het deel Dance Around the Tree.
Uit Cloud Messenger was dat een gedeelte. En dans was van Gilles Viandier en de blokfluitfamilie werd gespeeld door Jorge Isaac. En bij mij aan tafel de componist Fred Momontjenko. Ik val maar gelijk met de deur in huis. Waar hebben we naar zitten kijken? Naar een aantal fragmenten van Cloud Messenger. En dit is een cross-media project waarbij onder andere muziek, dans, geprojecteerde dans en animatie als één geheel gebruikt worden om een boodschap over te brengen. En de Cloud Messenger is gebaseerd op? Cloud Messenger is gebaseerd op een oude poëem van de bekendste Sanskriet-schrijver Kalidasa. Dan denken we 5e, 6e eeuw. En dat is een van de bekendste gedichten van zijn hand, Meghaduta, en vertaald als de wolkbode. En het gedicht gaat voornamelijk over de eenzaamheid en de invloeden van de eenzaamheid op een persoon. En tot hij iets gaat doen wat vreemd is. Was je daarna op zoek naar zo'n onderwerp? Iets van eenzaamheid? Ja, waarom? Omdat er zijn vele soorten eenzaamheid. Je hebt dus iemand die totaal op een onbewoond eiland woont. Maar ik dacht eerder aan iemand die in een mentale gevangenis zit. En dit sprak me ook als thema heel erg aan. En waarom heb je niet een gedicht van nu genomen? En wel van in de oudheid? Juist omdat ik zocht namelijk ook parallellen in het verleden. Ik was benieuwd of dat wel iets universeels is als thema, maar ook of het alleen maar voor onze hedendaagse tijd typisch iets, omdat we ook communicatie hebben en dan sommige mensen zien dat wel ook als een escape om eenzaamheid door te breken. Mm-hmm. Maar ik zocht juist dus iets wat in heel oude geschriften te vinden was. Je werkt ook met karakters, hè, in dit stuk. Klopt. Kun je zeggen wat de dansen voor karakter is? En... Als wij heel even globaal zo spreken. Mm-hmm. Het gedicht is opgebouwd als een vorm monoloog van de wolk, waarin ook vooral betrekking gelegd wordt op de reis die hij zou doormaken. Ik zal even kort vertellen. Een yaksa, dat is een persoon, of eigenlijk een mythische persoon, een dienaar van God. Die wordt verbannen en voor jaar wordt hij dus van zijn geliefde gescheiden. En met het komst van regentijd, na enkele maanden eenzaamheid, ziet hij een wolk en hij smeekt hem om een boodschap over te brengen naar zijn geliefde. Dus het gedicht is ook opgebouwd als een monoloog van de wolk. En ik dacht, laten we dus denken dat de verteller, dus de bode zal dus de muzikus zijn. En de yaksa is de danser. En de virtuele danseres, wat dus later ook getoond wordt, is dan de weergave van een verlangen of een imaginaire liefde van hem. Mm-hmm. Het is vanwege dus het dynamische karakter van vrijgeluiden is het niet mogelijk om hier even 20 meter breed schermen neer te zetten, waarbij bijna 60 meter geprojecteerd beeld komt. Maar in een live situatie is daar wel sprake van dat dus bijzondere beelden, dus live-action film, ofwel dus de choreografie en de artistieke animatie, dat wordt bij elkaar gebracht. Live musicus, live danser als één geheel om een boodschap over te brengen. Zowel dus elders een archaïsch-Indisch en tegelijkertijd universeel menselijk verhaal. Zit er nou nog iets Russisch in jouw muziek? Je bent geboren in Rusland, hè? Mm-hmm. Sochi? Ja. Ik zou dat formuleren als donkere, bijtende, agressieve, maar ergens. Er zit een soort melancholie daarin, in mijn muziek. Ik zoek wel ook dit project is voornamelijk. Er is een balans gevonden tussen de hedendaagse taal en verstaanbare muziektaal. En dat is wat mij ook wel prikkelt. Mm-hmm. We gaan naar een stuk kijken nog. Mm-hmm. Een gedeelte uit Cloud Messenger. Wat zien we daar? Waar zitten we in het verhaal? Want het is jij zei het is een gedicht van hoeveel versen? 121. 121. Waar zitten we ongeveer? Wij gaan eigenlijk nu kijken naar het begin van Cloud Messenger. En dat is het moment wanneer de vloek valt. En de mens wordt dus vervloekt en die gaat
er tegen vechten. Oké. Het is een heel heftig stuk, hè? Heel pittig, ja. Het deed me af en toe een beetje denken aan de Sacre van Stravinsky. Het dansen naar de dood toe, zeg maar. Ja, ja. Maar het is meer de sfeer, hè? Die Wat hebt ik er wel... neerzitten. Ik was ergens bang voor, omdat ik dus als het eindresultaat dit hoorde... maar bang niet dat mensen denken dat het wel daarop lijkt... maar eerder wat ik daar ontleend heb, is het karakter en die energie. En dat dus inderdaad vechten tot het einde. Ja. We gaan luisteren. Ik nodig jou naar het podium te gaan. Denk wel. Met je 2 companen. Oké. En veel succes. Denk ik. Uit Cloud Messenger gaan we luisteren naar Thundamned. Thundamned van Fred Momotenko. En Cloud Messenger is op 7 november te zien in de Verkadefabriek in 's-Hertogenbosch. En November Music duurt nog tot en met 11 november op diverse locaties. En voor meer informatie ga naar de website.